Welkom bij een nieuwe aflevering van Sal's Place podcast. De plek waar we de goedgekeurde geschiedenisboeken dichtklappen en kijken naar de rauwe mechanismen van macht. Vandaag gaan we het hebben over de grootste politieke rebranding uit de menselijke geschiedenis. Een rebranding die zo succesvol is geweest dat bijna het hele westerse volk met oogkleppen op rondloopt. Dit is Sal's Place podcast. Meer nieuws, diepgang en onverklaarbare zaken. Als je vandaag de dag een klaslokaal binnenloopt en vraagt wat het nationaal socialisme van de nazi's was, dan hoor je in één koor extreem rechts. Het is erin gestampt. Het is een Pavlov-reactie geworden. Maar als we de emotie weghalen en puur naar de structurele filosofische blauwdruk kijken, dan klopt er werkelijk niets van die definitie. Vandaag gaan we ontleden waarom het nationaal socialisme in de kern een radicale collectivistische doctrine was. Hoe het destijds als spion werd gebruikt op het geopolitieke schaakbord. En waarom de ware erfgenamen van die dwingende systemen vandaag de dag nog steeds aan de knoppen draaien. Ga er maar eens rustig voor zitten, want het wordt een wilde rit. Nou, laten we beginnen bij de basis van het bedrog. De links-rechts verdeling. Men heeft ons geleerd dat extreem links communisme is en extreem rechts fascisme of nationaal socialisme. Maar dat is een valstrik. Het werkelijke politieke spectrum kent maar één echte as. Totale individuele vrijheid aan de ene kant en totale staatscontrole of collectivisme aan de andere kant. Sinds wanneer is socialisme rechts? Socialisme is per definitie de hoeksteen van het collectivisme. Het individu is ondergeschikt aan het collectief. Gemeinnütz gaat voor Eigennutz. Het algemeen belang gaat voor het eigen belang. Dat was niet voor niets het centrale motto van de NSDAP. En dat is de puurste definitie van een linkse, collectivistische filosofie. Er is bovendien een cruciaal semantisch detail waar iedereen blind voor is. Ze noemden zichzelf de nationaal socialisten, niet de nationalistische socialisten. Dat is een wezenlijk verschil dat we moeten begrijpen. Nationalisme in de klassieke zin gaat over de liefde voor het vaderland, cultuurbehoud en vooral nationale soevereiniteit. Het beschermen van de burger tegen de almachtige staat en externe machten. Nationaal sloeg in de context van de nazi's puur op de geografische reikwijdte van hun socialistische experiment.
Het was het socialisme toegepast binnen de eigen landsgrenzen, als pragmatische tegenhanger van het internationale communisme van de Sovjets. Het was een dwingende staatsdoctrine, geen organische vaderlandsliefde. En als we kijken naar de ideologische wortels, moeten we het partijprogramma van de NSDAP uit 1920 erbij pakken. Het beruchte 25-puntenprogramma, geschreven door Gottfried Feder. Als je de retoriek en de methodes daarvan analyseert, zie je een angstaanjagende blauwdruk die in feite een light versie is van wat partijen als GroenLinks en de radicale linkse vleugel vandaag de dag nastreven. Kijk naar de harde punten uit dat programma. De totale nationalisatie van alle gecentraliseerde bedrijven en trusts. Grootschalige winstdeling in grote ondernemingen, afgedwongen door de staat. De afschaffing van inkomen dat niet uit fysieke arbeid is verkregen. Een directe aanval op rente en vrije marktspeculatie. Een radicale uitbreiding van de centrale staatszorg en staatsonderwijs. Maar het gaat dieper dan alleen economie. De nazi's waren geobsedeerd door wat wij nu lifestyle-regulering noemen. Ze voerden de meest rigoureuze anti-rookcampagnes van hun tijd. Propageerden door de staat gestuurde biologische landbouw. En cultiveerden een bijna religieuze verheerlijking van de natuur onder de vlag van ecologische zuiverheid. De kernmethode? Top-down dwang. Het idee dat de staat tot in de kleinste details bepaalt wat jij consumeert, hoe jij leeft, hoe de economie gerund wordt, wat jouw morele kompas moet zijn. Vandaag de dag is het dogma verschoven van ras en klasse naar klimaat en inclusiviteit. Maar de dwingende totalitaire methode om de burger te kneden is exact hetzelfde gebleven. Laten we dit eens doortrekken naar onze eigen achtertuin. De geschiedenis laat een heel ongemakkelijke institutionele stamboom zien die de gevestigde orde liever diep begraven houdt. Voor en tijdens de Tweede Wereldoorlog was de grootste linkse macht in Nederland de SDAP, de Sociaal-Democratische Arbeiderspartij. Qua naam, afkorting en de diepe focus op het socialistische arbeiderscollectief lag de retorische spoeling destijds heel dun. Wat gebeurde er direct na de oorlog in 1946? De SDAP hield op te bestaan en ging, samen met enkele kleinere progressieve groepen, op in de nieuw gevormde Partij van de Arbeid. En waar staan we nu? Diezelfde Partij van de Arbeid is vandaag de dag volledig gefuseerd met GroenLinks. De lijn van het historische gecentraliseerde socialisme loopt in één rechte institutionele streep door naar het huidige linkse blok. Het is logisch dat zij er alles aan doen om het nationaal socialisme te framen als extreem rechts. Want als de massa doorkrijgt dat de donkerste bladzijde uit de Europese geschiedenis werd geschreven door een radicale vorm van collectivistisch staatsgeloof, dan stort hun eigen morele verhevenheid onmiddellijk in elkaar. Maar nu moeten we de diepte in. We moeten kijken naar de dynamiek achter de schermen. Waarom is deze geschiedenis zo verdraaid?
Omdat de Tweede Wereldoorlog in de kern niet alleen een strijd was tussen landen, maar een gigantische, bloedige katalysator voor de globalistische agenda. De nazi-top en hun destructieve machine waren uiteindelijk de perfecte pionnen op een veel groter geopolitiek schaakbord. Grote internationale bankiers en corporatieve elites zagen in de chaos en de vernietiging van Europa de ultieme kans om de oude wereldorde, gebaseerd op sterke, soevereine natiestaten, volledig te slopen. Het is de beproefde methode van de machthebbers. Problem, reaction, solution. Creëer de ultieme chaos, de oorlog. Wacht op de panische reactie van het volk, de roep om nooit meer oorlog. En presenteer vervolgens de vooraf geplande oplossing. En wat was die oplossing? De geboorte van de supranationale megastructuren. Uit de as van 1945 verrezen de Verenigde Naties, het IMF, de Wereldbank en de vroege blauwdrukken van wat uiteindelijk de Europese Unie zou worden. De soevereiniteit van landen werd stap voor stap overgeheveld naar niet gekozen technocraten. En die globalistische elites van toen? Hun dynastieën en instituten zitten er nu nog steeds. Ze dragen alleen geen uniformen of natiepakken meer. Ze dragen maatpakken in Davos bij het World Economic Forum. Om deze machtsstructuur in stand te houden, is controle over de geest van de volgende generatie vereist. En hier zien we de meest angstaanjagende parallel met het verleden. Het westerse onderwijssysteem, en dan met name een vak als maatschappijleer, functioneert vandaag de dag op basis van psychologische conditionering die qua methodiek angstaanjagend veel weggeeft van de ideologische vorming van de Hitlerjugend. De Hitlerjugend was niet zomaar een clubje. Het had als doel de jeugd emotioneel los te weken van hun ouders en hen volledig loyaal te maken aan de staatsideologie. Kritisch denken werd vervangen door dogmatische herhaling. Iedereen die buiten de ideologische kaders viel, werd gecanceld of gedemoniseerd. Kijk nu eens naar het moderne maatschappijleeronderwijs. Kinderen wordt niet geleerd hoe ze moeten denken, maar wat ze moeten denken. Nationale trots, de wens voor grenzen, het verdedigen van culturele soevereiniteit worden systematisch geframed als extreem rechts, xenofoob en dus levensgevaarlijk. Het is een geraffineerd staaltje psychologische oorlogsvoering. Het doel? De jeugd emotioneel programmeren om een natuurlijke afkeer te hebben van nationale soevereiniteit. Het resultaat is een generatie die klaarstaat om de macht van hun eigen land gewillig over te dragen aan mondiale klimaat- en gezondheidsautoriteiten. Het echte gevaar? Het totalitaire, allesverslindende globalisme en het dwingende radicaal links wordt in schoolboeken volledig buiten schot gehouden. Dit brengt ons direct bij de huidige politieke arena en verklaart de hysterische jacht op partijen zoals Forum voor Democratie. Waarom worden zij door de media, het kartel en de academische wereld werkelijk dag in, dag uit in dat natiehoekje geduwd? Is het omdat hun partijprogramma lijkt op dat van de NSDAP? Nee. Integendeel. Forum voor Democratie pleit voor de klassieke natiestaat, voor individuele vrijheid, voor een kleine overheid, directe democratie en de bescherming van het vrije midden- en kleinbedrijf. Dat zijn stuk voor stuk zaken waar het nationaal socialisme een intense tyfushekel aan had. De nazi's wilden juist een almachtige overheid
en de vernietiging van de individuele autonomie. De ware reden voor de demonisering is bijzonder simpel. Forum voor Democratie vormt een directe, electorale en intellectuele bedreiging voor de globalistische agenda. Zij leggen de vinger op de zere plek van de machtsoverdracht naar Brussel en het World Economic Forum. En omdat de gevestigde orde de inhoudelijke argumenten niet kan winnen. Daarom activeren ze het psychologische schild dat ze via het onderwijs bij de bevolking hebben ingeprent. Ze roepen fascisme of extreem rechts. En de geconditioneerde massa stopt direct met nadenken. Het is een afleidingsmanoeuvre van de bovenste plank. Terwijl jij braaf bang zit te zijn voor een gefabriceerd spookbeeld uit het verleden, stelen de heren in de achterkamers van Brussel je privacy, je pensioen, je boerenbedrijven en je vrijheid. Het socialisme, het collectivisme en het globalisme zijn de ware destructieve krachten van onze tijd. Net zoals ze dat in de vorige eeuw waren. En het is tijd om wakker te worden uit de hypnose. De feiten liggen op straat. Je hoeft alleen maar de moed te hebben om te kijken. Bedankt voor het luisteren naar deze aflevering van Saul's Place Podcast. Denk zelf na. Blijf bijzonder kritisch. Laat je niet conditioneren. Graag tot de volgende keer. Tot zover Saul's Place Podcast. Volgende week meer. Kijk voor het laatste nieuws op saulsplace.nl.